zeggen is niet waar. Met je mooie ogen, oh Marianne met je mooie haar. Alles wat ze van je zeggen is gelogen, alles wat ze van je zeggen is niet waar. Nou, dat maakt me wel heel nieuwsgierig naar die Marianne. Ja, als ze het nog met jullie doet, maak ik misschien ook nog wel een kans. Mag ik het adres terug? Of dan graag zelf? Nee, dan wordt het een ander verhaal. Nou, ik hou er over op. Oh, het is ook tijd om eens even te pauzeren. Ik heb een verzoekje. Wat ik zie ook in... Margrietje, die straks mijn snor weer gaat plakken. Heeft ook zo'n mooi kopie met grijs haar. Ja. Mevrouw hier, meneer hier, ik, mevrouw daar. Nou, er zit hier heel wat. En persoonlijk, vroeger was het anders en dat is tegenwoordig wat minder. Er is eigenlijk wat te weinig eerbied voor dat grijze haar. Ja. Ja toch? Ja. Nou, precies. Nou, laten we daar nog eens over zingen. Ik geloof dat het samenzang is, of niet? Ja. Ja. Pagina 16. 6. Ja, voor mij in ieder geval. Ja, graag voor mij. Ik kom even hier zitten. Wat een rommel hier. Ik zie iedereen hoor, dus meezingen. Veel kippenvel. Oude